Het Museum Dokkum had een nieuw exemplaar in de collectie. Een zeldzame gouden ring. De zogenaamde Posi-ring komt uit de 16e eeuw en wordt vonden boppe Dokkum. Er is iemand die met een metaaldetector dit zoekt, zeg maar. Er zijn meer van dit soort fanaten hier in de regio, dat is hartstikke leuk. En die is naar ons toegekomen en die heeft gezegd, ik heb deze ring gevonden. Ik weet zelf niet heel goed wat het is. En ik ben wel benieuwd, hebben jullie misschien interesse? En zo ging het balletje rollen eigenlijk. Posi-ringen binnen in Nederland uitzonderlijk. Het is nog maar de eerste keer dat er zo'n ring in Friesland voen is. Hij is best bijzonder. Er is eentje nog in Utrecht gevonden en nu dus de eerste in Friesland. Voor zover wij weten natuurlijk. En we hebben er dus naar gekeken. Er is een taxateur geweest en die taxateur die heeft bepaald van dit is een bijzondere ring. En dat is het wel waard om in het museum te liggen. Dat is een poëziering, die werd dan cadeau gedaan, bijvoorbeeld binnen de adel eigenlijk. Zij spraken Frans met elkaar, maar je ziet ook de Franse inscriptie erin. En het is eigenlijk een soort mode-item dat vroeger was eigenlijk heel gewoon om te geven, maar wel voor de rijkere mensen, ja. En omdat het een echte liefdesring is de nieuwe onwinst van sneun 4 februari op Valentijnsdag te zien in het museum.